Prachtig net de zinnen erbij en dan heb je het gevoel is het naaisimmer. En naaisimmer wordt het. Ik tak een mieke. Dan laat ik dichterbij beginnen. Joen en vannacht een heldere nacht met temperaturen tussen de zon en de 12 graden. De hegere temperaturen op de eiland. De zongraden in het oosten en het zuidoosten van onze provincie. En verder kans op mist en net volle wind. En morgen hebben we over een naaisimmerdag. En laat ik beginnen met de zinnen. Die is er aardig bij. Ik dan wel eens even wat bewolking. Temperaturen monodags tussen de 18 en de 20 graden. Prima waar, droeg. En verder ze net al te sterke wind. Zwak of matig uit zuidelijke richtingen. En dan zetten we terug naar de nacht. Werken we ons op mist. En dan komt de sneeuw. En dan hebben we het over echt naaisimmerwaar. De zinnen erbij staan gewoon meer bewolking. Maar ik wat warmer. Zo'n 21 graden. En het zo plakken ik wel eens een graadje heger uitvallen kennen. En dan in de joentijd is het nog vrij warm. En in de nacht zijn 14, 15 graden. En de wind op sneeuw nog altijd uit zuidelijke richtingen. En die is zwak of matig. Op Manje, ik had door het vooruitzicht een dip. Maar een temperatuur zo om bij de 18, 19 graden heen. Maar ik een buiken, ik wat zinnen en een wat sterkere wind. Die is matig en vrij krachtig en komt uit het westen mooi. Tieze, bij droogwaar, flink wat zinnen, zijn 18 graden. Maasje, zijn 19 graden. En dan heb ik over de zinnen en droogwaar. De boeren blied, wij blied, naaisimmerwaar. We maken morgen, maar weer even in het waarsjen.